Ustedes acaban de ver uno de los espectáculos más famosos de todo Uruguay, del mundo entero. Señoras y señores, niñas y niños, ahora les presentamos el payaso rico de Holanda. Lo conocemos como el hombre que toda América Latina conoce por su famosa palabra chocolate Kachelslag. Ahora Rico, el payaso más conocido de Europa, con su ratón holgazán. ¡Ale! ¡Ale! ¡Hop! ¡Ale! ¡Hop! ¡Ratón perezoso! ¡Ale! El payaso rico de Holanda. Lo que vemos ahora es Omar, el camello más inteligente. Una carta de Holanda. Gracias. Alle. Hop!
Beste broer, als deze brief je ooit bereikt, zul je wel raar opkijken. Een brief van je zuster uit Nederland. We hebben de laatste tijd weer zoveel aan je gedacht en over je gesproken. Dat komt omdat hier bij ons allemaal erg verdrietige dingen gebeuren. Je kleindochter Jamie moet geopereerd. Ik hoop dat je niet denkt dat wij je iets willen verwijten, want ik weet dat je erg veel verdriet hebt gehad van het verlies van je vrouw Corrie. Maar je bent naar Zuid-Amerika gevlucht en ik heb je dochter opgevoed. Je weet misschien nog dat ik last onder in mijn rug had. Dat is allemaal misgegaan. Ik ben invalide, vanwege die erfelijke aandoening in het ruggenmerg. Om te voorkomen dat je kleindochter hetzelfde overkomt, gaan ze haar nu opereren. Dat is een hele risicovolle operatie. Je dochter Carla zou in haar hart niets liever willen dan dat je terugkomt. Ook al mocht ik het je niet schrijven. Die vervloekte trots van iedereen. Ik vind dat je nu terug moet komen. Je moet je kleinkind zien. En ik zou het ook heel tragisch vinden dat jij daar in je eentje dood zou gaan. Lieve broer, ik kan je natuurlijk niet dwingen, maar denk er nog eens goed over na. Dit is misschien het moment om schoon schip te maken met het verleden. Je kunt bij mij logeren. Veel liefs, je zuster Joke. Niemand vraagt, niemand draagt, niemand kijkt, niemand reikt. Iedereen is zijn vriend in het circus, iedereen is zijn vriend bij het zien. Maar niet heus. Niemand kent deze vent die daar gaat om. Straat, niemand ziet zijn verdriet dat niet mag van de lach. Niemand weet van het leed dat er schuilt als hij huilt. Muziek schuilt als hij valt op zijn neus, maar niet heus. Het zien van een spel, van een kneus in de knel. En iedereen ligt in een deuk, want leuk is het wel. Klappen zijn nooit raak en schijnen zijn gevecht, maar de tranen zijn echt. Op een avond zonder publiek, alleen met 7 ballen en een piek, dan zijn zijn vrienden het verst. En niemand is zo down als de clown met de la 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 la.
Hoe is het? Zorgen. Ja, dat snap ik. Jij bent hem gepeerd. Hoeft dit niet? Wat niet? Dat gedoe met schuld. Ik ben niet voor de werkelijkheid weggelopen. Ik wel. Ik had mijn vrouw laten vallen. Dat was jouw schuld niet. Wel waar. Jij wil zelf de schuld. Ik heb de schuld. Ik heb mijn vrouw laten vallen. Nee, Corrie sprong te vroeg. Hoe vaak hebben we dat nummer gedaan? 1000 keer gerepeteerd. Jij laat mijn handen los. Pakt het schommeltje dat Corrie heeft laten vallen. Zij springt. Ik moet haar opvangen. En je liet haar vallen. Die neger liet haar vallen. Dat mag je niet zeggen. Hij had het touw vast. Corrie was onhoudbaar. Negers horen niet in het circus. Ben je racist geworden daar in Zuid-Amerika? Nee, klaar. Een bitter koekje. Ik ben clown geworden. Niemand wordt clown. Ik was verknocht aan het circus. Wat moest ik anders? Ik ging een beetje... gek lopen. Vallen, opstaan. Chocoladehagelslag. Kinderen begonnen te lachen. Niets is zo leuk als een treurige man. Heb je Carla nooit gemist? Toen ze 12 was, heb ik haar verteld dat ik haar moeder niet was. Maar de zuster van haar vader. Waar haar papa was. En ver weg, ik wist niet waar je was. Ze was zo lief, ze bleef maar vragen. Zonder verwijt. Ik heb haar verteld van ons drieën. Dat we een trapezenummer hadden, de vliegende luipaarden. Met van die luipaardpakjes aan. En ik heb haar de foto's laten zien. Foto's, Jezus. Heb jij nog foto's? Ja. Boven in de kast. Hoe heb je die daar gekregen? Dat heeft Jeffrey voor me gedaan. Jeffrey? De man van Carla, de vader van Jamie. Hou jij de wiel even vast. Hoe is het eigenlijk met dat kind? Eindelijk. Uiteindelijk. Nou, dat je ernaar vraagt. Ik heb geen zin in die verwijten de hele tijd. Nee, wij moeten ons koest houden. Meneer laat zijn vrouw doodvallen in de piste, vertrekt naar Zuid-Amerika. Laat zijn zuster zijn dochter opvoeden. Blijft 25 jaar weg en wij mogen nergens over praten. Oh, oh. Oh, oh. Oh. Hou nou vast die wielen. Oh. Sorry. Je hoeft je niet te verontschuldigen. Ach, die lieve Argentijnse kindertjes. Dat vonden ze het mooiste. Als ik iets in het Nederlands zei. Chocoladehagelslag. Oh god. Zit ik die ver in Antwerpen. Wat was ze mooi, hè, Corrie? Carla, 2 druppels water. Wie zei dat ook alweer? Wat? Van die hagelslag. Oh, Pico. Die Hongaarse clown. Ik heb het van hem. Weet je, stond hij in de piste. Wat maken die elefanten? Chocoladehagelslag. Misschien moest je morgen maar naar Jamie gaan. Met Jeffrey. Met wie? Haar vader. Roncalli. God, wat een naam, hè. Circus Roncalli. Moet ik niet eens bij Carla langs? Nee, die wil jou niet zien. Ik ken die man niet. Wat moet dat kind met mij? Ik ga niet. Dat was de laatste foto van Corrie. Zomercircus.
64. Knokken. Ze is wel heel verlegen, hè? Ja, daar maak ik me niet zo zorgen over. Ik ben de grote kindervriend. Ik help het je op. Nou, Amigo de los Niños schreven de Argentijnse kranten. Dus dat komt toch goed. Goed. Gaat het wel goed, meneer? Meneer? Maak je over mij geen zorgen. Hé, wacht even. Hé. Hey. Jeffy heet ik. Ja, dat weet ik nou zo langzamerhand wel. Hé, hey, pap. Hé, hey, Jane. Zie. Goed. Ja? Ja. Hier. Ik heb je opa bij me. Kijk. Piep, piep. Ik wil opa niet zien. Chocoladehagelslag. Opa, ga weg. Wat gebeurde er dan toen je die lift uitkwam? Ik zag clowns. Clowns! Ik kwam de boor. Geef me even de boor. Kijk wel, de tandartsassistenten. Even die pennenkrakers. Ook nog even de schroeven erbij. Moet ik daaraan hangen? Ja, laat me nou gewoon eventjes gaan. Ja, maar dat gaat toch niet? Ja, als je maar wilt. Als je maar wilt. Hou toch op met me. Ik kan niet meer lopen. Waarom heb ik eigenlijk niks aan mijn ruggenmerg? Omdat het alleen in de vrouwelijke lijn doorgaat.
Laat mij nou zorgen dat jij lekker vrij in die kamer kan bewegen. Maak je nou geen zorgen. Zo. Ik ben hier toch veel te oud voor. Je bent nooit te oud om te zweven. Nou, pas jij nou maar op. Straks val je zelf nog. Natuurlijk niet, joh. Volgens mij ging het niet goed met je in het ziekenhuis. Huh? Oh. Schijtig uit. Ik had het een beetje benauwd. Ik kreeg geen adem meer. Ik zou toch maar even naar de dokter gaan. Ik wist niet wat ik zag in het ziekenhuis. Clowns. Gesminkte clowns, dat is nog het ergste van alles. Wat heb je eigenlijk tegen Jeffrey gezegd? Tegen wie? De man van Carla. Wat heb je gezegd? Gesminkte clowns. De commercie is de nekslag voor mijn vak. Schaam je toch dood? Uitbuiting van kinderen. Volgens Carla heb jij iets heel raars gezegd. Waar zijn ze in godsnaam mee bezig in deze wereld? Over negers en het circus? Alles moet ook om te lachen zijn tegenwoordig. Kind is doodziek, weet je dat? Ik vind dat niet om te lachen. Hij was er helemaal kapot van. Chocoladehagelslag. Dat heb ik gezegd. Carla. Jo. We hebben hem 50% gegeven. Oh, mijn God. Nou ja, we moeten maar vertrouwen hebben, hè. Ze kunnen veel tegenwoordig. Ze kunnen niks. Verdoven, dat kunnen ze. Wat heb je met haar gedaan, pap? Ze is helemaal overstuur. Die man van jou liet me niet bij je kind komen. Jeffrey heet die pap. Hij heet Jeffrey. Ik praat ook niet over die man die naar Zuid-Amerika gevlucht is. Oh, gaan we dat weer doen? Er is een stom idioot. Het gaat om Jamie. Het gaat niet om jou. Wat heb jij nou tegen die Jeffrey gezegd? Alle kinderen houden van mij. Nee, dat heb jij niet gezegd. Het kind was helemaal overstuur. Ah, ze kent je niet, pap. Ze heeft je nog nooit gezien. Ze schrikt van je. En ze moet geopereerd worden. En ze ligt nog in een omgeving wat ze niet kent. Er wordt nog eens een keer de stuip op het lijf geraakt door die kliniekclowns. Dit is zo idioot, pap. Eerst moet ik hier komen. Ik kom. Ik kan beter weggaan. Nee, nou, misschien moet je gewoon een keer alleen gaan. Met iets moois, een pop of zo. Jamie is dol op Barbie. Ja, dat moet ik eerst aan Jeff vragen. Wie is Jeff nou weer? Jeffrey. Wat ben je in godsnaam hier ook aan het doen? Ja, dat probeer ik je te laten zien. Kijk. Kijk nou eens. Oké, laat even rustig. Kom. Probeer het zo. Wat? Zo. Ja, dan laat je los. Kop intrekken, daar gaat hij. Kijk, dat was de bedoeling. Lijkt jij op je moeder? Hij lijkt op mijn vader.
Ach, hou jij die beer even vast. Zo. Die vent die is gek. Er is niks aan de hand. Frame is een beetje verbogen. Dat fix ik wel. Rare politie hier.
Probeer je aardig te zijn. Geven ze je een bekeuring. Het is hier geen Argentinië. Geef me even die wolventang aan. Je kan hier niet zomaar alles ongestraft op straat gooien. Ik heb maar gelijk maar even de combinatietang. Je mag blij zijn dat de politie niet meegenomen heeft naar het bureau. Wat voor land is dit eigenlijk geworden? Moet ik nou hier nog lang zo hangen? Geef me de olie alvast ook maar even. Wil je je kleindochter nou nog zien of niet? Ik had hier nooit naartoe moeten gaan. Dit is mijn wereld niet meer. Vier maloten. En mijn kleindochter op bed die doodziek is. Jagen mij weg. Haar opa. Die een pop voor haar gekocht heeft. En niet zo'n kleintje ook hoor. Grote beer. Ik loop met het beest door de stad. En ik word uitgelachen door de mensen. Ik gooi dat ding van de brug. En ik krijg een bekeuring. Ja, wat wil je nou? Overmorgen wordt ze geopereerd. Ik ga wel naar die operatie. Nou, dat is het nou juist. Ze hebben toch gezegd 50%? Ze jagen me weg. Ze willen me niet zien. Mij. De kindervriend. Amigo de los niños, geven de kranten. Ja, nou hou nou eens op over jezelf. Wil je haar nou nog zien of niet? Zeg jij maar hoe. We moeten iets verzinnen. Ik ben geen kliniclaan. Dat is het. Wat? Precies. Wat? Begrijp je dat dan niet? Nee. Nou, dat. Wacht, dan ga ik even Carla bellen. Nee, ik zeg nou eerst even wat er is. Nou, begrijp je dat dan niet? Nee. Denk nou eens even goed na. Ja. Waar is Jamie Dolop? Poppen. Wat bezoek betreft. Jullie? Ja, meer. Kliniclaans. Precies, natuurlijk. Je gaat als klinieklown. En als je dan eenmaal haar vertrouwen gewonnen hebt, dan smink je je af. Ja, een smink. Een smink voegt niks toe aan een clown. De clown is dood. Het circus is kapot. Die jongens kunnen helemaal niks. Jij bent gewoon jaloers. Ik ga mij niet sminken. Doe het voor Jamie. Waar gaan wij naartoe? Weg naar ons kleinkind. Ik ben er opa en dit is oma Jo. Wacht even, maar niet zo. Nou ja, we zijn ook klinieclowns. Heb je een pasje? Wat? Je komt er niet eens zonder pasje. Wat voor pasje? Een klinieclown pasje. Een pasje? Ik heb helemaal geen pasje nodig, man. Oeh. Ik ben er opa. Gek. Klampasjes! Ik laat me van jou niet tegenhouden om bij mijn kleinkind te komen! Houd daarmee op! Blijf mormel! Hier! Houd daarmee op! Zuster! Help!
Nou, laat het niet doen. Zet het dan. Help! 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 Denk aan je hart. Hou daar nou mee op. Wat zijn jullie nou toch? Het is echt. Ik ben verzorgd. Ik ben bij mijn kleinkind te komen. Ik kom hier voor onze kleinduldigen. Ja, ah! Oh nee. Wat zijn jullie nou toch? Wij zijn geen klinieklaan. Dit is echt. Hij maakt een kapot. Hij wil het terecht. Oh. Hij heeft zijn vrouw ook laten vallen in de piste. Oh. Nou, leer mij mijn broer kennen. Hij zet door. Meneer? Oh. Meneer? Goedemorgen. Hoe is het vandaag met ons kleine klinieklauwtje? Zo, nu kunnen we weer kijken. Was het donder en stoi? Je bent in Nederland. Huh? Je lag er bovenop. Waarop? Op de klinieklauwns. Ik zie. Alleen maar lachende zusters gezien. Verpleegsters. Je hebt 4 dagen op intensive care gelegen. Geschminkt. Geschminkt? Dus toch niet als clown? Ja. Ze durfde je niet te wassen. Clowns. Hoe is het eigenlijk met Jamie? Oh, dat is heel goed gegaan. De operatie is heel goed gegaan. Oh, ja. Van wie weet je het? Van Jeffrey. Welke Jeffrey? Gaantje. Oh. Vader van Jamie. Ja. Fijne vind. Goeie kerel, die Jeffrey.
Ja, we waren vroeger acrobaten. We hadden een trapezenummer. De vliegende luipaarden, ja. Leuke lui, die Clinic Clowns. Verdriet dat niet mag. Wandelaar. Niemand weet van het leed dat er schuilt als hij huilt. Muziek schuilt als hij valt op zijn neus. Maar niet heus. Zijn vriend in het circus. Iedereen is zijn vriend bij het zien van een spel van een kneus in de knel. En iedereen ligt in een deuk. Wat leuk is het. Zitten we even in de camera blijven kijken? Allemaal naar de camera kijken. Jongens, ga nou even bij elkaar zitten. Zijn klappen zijn nooit raak en schijnen zijn gevecht, maar de tranen zijn echt. En op een avond zonder publiek, alleen met zeven, alleen ballen, met zeven ballen en een piek, dan zijn zijn vrienden het verst. Dan zijn zijn en een vrolijk kerstmis, hè. En is niemand zo down als een clown. En niemand is zo down als de clown met de la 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 la.